dit is de dubbelglas van de BBD. Oh, ben jij dat? Ja. Wie is Hilde? Mijn draagmoeder. Je wat? Dat is iemand waarbij ik in de buik heb gezeten. Ik heb haar nooit ontmoet. Of gezien. Dear Ingo, my baby can stay with you, but I want to see her when she's born. And I want to stay in her life. Maar mijn vader zei altijd tegen me dat ze hadden besloten met Hilde dat ze geen deel uit zou maken van mijn leven. Je moet je moeder opzoeken en haar zelf vragen hoe het zit. Hoe dan? Ze woont in Duitsland, hè? Weet je ook waar? Ja, Hamburg. Ik heb een adres gevonden. De last minute treintickets naar Hamburg waren echt super goedkoop. Dus ik vind gewoon dat Mike en ik morgen even op en neer naar Hamburg moeten. We hebben helemaal geen plan. Ja, als jij het niet doet, dan ga ik wel alleen hoor. Romy heeft gelijk. Ik moet Hilde gewoon opzoeken. Anders ga ik er gewoon de hele tijd over nadenken. En ja, mijn vaders vertellen me toch niks. Woehoe, dagje Hamburg. Zo makkelijk eigenlijk. Zullen we volgend weekend naar Parijs? Mike, we zijn er. Mike, we moeten eruit. Wow, Mike, kun je geloven dat we gewoon in Hamburg zijn? En dat we dat helemaal zelf hebben gefixt? Weet je hoe cool dat is? Ja, vet cool. Ja. Het is een beetje een sketchy buurt. Ik weet niet wat ik had verwacht, maar dit was gewoon echt heel vies. Ik weet niet of dit zo'n goed idee is. Hallo, wat doe je? Ja, wat maakt het nou uit als het een beetje vies is? Blijf toch je moeder? Oh, hallo. We are looking for Hilde. Are you her husband? Huh? Kein Englisch. We zoeken voor Hilde. Hilde? Hier gibt's keine Hilde. Oké, kein Englisch. Nou, ik heb nog 2 euro. En je had 1,25? Ja. Ja, had je niet een plan B gemaakt of zo? Dit was allemaal jouw plan. Nou, het is toch ook jouw moeder? Het lijkt wel alsof het Mike helemaal niet uitmaakt of ze haar moeder vindt. Wees blij dat je allebei je ouders nog hebt. Misschien moeten we terug naar de trein. We hebben nog ruim een uur. Ik wil niet dat mijn vaders merken dat ik weg ben. Je kan toch bij mij blijven logeren? Zogenaamd dan. Wacht, wat? We kunnen ook verder gaan met de zoektocht. Nu we toch hier zijn. Dat meen je niet. Ik vind het echt een super slecht idee om nu naar huis te gaan. We zijn zo dicht bij het vinden van je moeder en dan gaan we terug. Dat is toch zonde? Shit. Is dat onze trein? Hij rijdt niet. Mike begreep ook wel dat die defecte trein een teken was dat we verder moesten zoeken naar de draagmoeder. Oh my god. Ik weet welke straat ze woont. Het is niet eens zo ver weg. Kom op, we gaan naar je moeder. Schiet op. Ik ben heus wel benieuwd hoe mijn moeder is, maar ik vind het gewoon eng. Nu kan ik nog bedenken hoe ze is. Ik heb nu gewoon in mijn hoofd dat ik gewoon kan bedenken dat ze super lief is, super aardig. Ja, die fantasiemoeder van jou, die bestaat natuurlijk helemaal niet. Het kan echt alleen maar beter worden. Straks heb je 2 vaders en een moeder. Oké, dit is dus de straat. Dat is het huis. Kijk, dit is ook het huis van de foto's. Kom. Nee, dat is alles oké, boys. You want to come in for a glass of water? Yes. Yes, we would love to. Come in. Dit is de vrouw van de foto. Kom op. Zeg nou eens iets. Ik weet ook niet of dit wel zo'n goed idee was. Ze lijkt me echt een superleuke moeder. En wat doen jullie eigenlijk met z'n tweeën in Hamburg? Hoe heten jullie eigenlijk? Mike, wacht nou even. Oh, excuse me. Do you live here? Yes. Oké, thank you. Mike, stop. Die jongen daar, die loopt er naar binnen. Dus dat betekent dat jij een halfbroer hebt. Het is toch vet cool als je ineens een broertje blijkt te hebben? Ik weet niet ook of ik er klaar voor ben. Nou, ik zou gewoon bij het begin beginnen. Je loopt rustig naar haar toe en dan zeg je... Hoi, ik ben Mike. En ik denk dat jij mijn moeder bent. Dat is echt super raar. Maar het is ook zo leuk! Oké.
Zijn jullie iets vergeten? Jullie waren zo snel weg opeens. Zeg maar. Ik ben Meike. Je dochter. Jullie moeten weg. Jullie moeten nu, maar nu weg, oké? Jullie moeten... Mama? Wat is los? Wie is dat? Mama? Mama, wo bist du? Komm schnell nach Hause. Hi, Hilde is... Wacht, typ je het even in. Hilde is Meike's draagmoeder. Ja. Meike is jouw halfzus. Hilde is Meike's Leihmutter en Meike is deine Halbschwester. Warum hast du mir die ganze Zeit nichts gesagt? Lars, es tut mir leid. Du hattest die ganze Zeit, mir das zu sagen. Warum muss ich das so erfahren, während wir hier sitzen? Es tut mir leid, okay? Als Romy daar niet was geweest, dan was ik echt al lang teruggegaan. En had ik niet nu in de raarste situatie van mijn leven gezeten. Zullen wij ook even praten? Oké. Ja. Sorry hoor, ik kan het gewoon allemaal ijvelen. Nog niet bevatten, denk ik. Nee. Ik weet niet hoeveel jouw vaders jou verteld hebben. Maar we hadden ooit afgesproken dat wij geen contact meer zouden hebben. Na jouw geboorte. Maar ik ben daar in de zwangerschap niet helemaal goed mee omgegaan. Ik heb gedreigd dat ik weg zou gaan en dat ik jou mee zou nemen. Maar ik was dus in paniek. Snap je? En ik begrijp ook wel dat het voor jouw vaders een best wel lastige situatie was. Ja, was het voor mij ook. Na jouw geboorte ben ik met Lars een tijdje weggegaan. Maar ik heb wel elk jaar jouw verjaardag gevierd. Maar ik durfde je gewoon nooit een berichtje te sturen, omdat ik bang was dat ik... dat ik je dan te veel zou gaan missen. Dat ik dan weer hoop zou gaan krijgen. Hé, maar ik ben dus heel blij dat dat nu allemaal is veranderd. Ja. Nou wil ik alles van jou weten. Hoi, pap. Ja, ik en Romy hebben dus de trein gemist. En we wilden vragen of we misschien hier konden slapen. Top. Doei. Ik denk dat jij een heel wijs meisje bent. Toch? Een meisje dat heel veel nadenkt. Misschien zou je het niet meteen zeggen, maar ik denk dat jij ook een meisje bent met heel veel gevoel. Toch? Heel groot hart. Ik vind het zo leuk dat je er bent. Oh, is dat je zo leuk? Ze wilden dat ik allemaal dingen paste die totaal niet bij me passen. En ze heeft het uiteindelijk ook voor me gekocht. Wow. Dank je. Danken? Dank je. Heb je een vriend? Nee. Het is leuk als een knappe jongen laat merken dat hij ziet zitten, maar bij Lars is het wel heel duidelijk. En dan is het niet meer zo leuk. Wow. Wat doe jij nou? Hoe was het met je moeder? Ja, leuk. Het is niet alsof ik het niet leuk heb gehad met mijn moeder. Tuurlijk niet. We moeten gewoon nog een beetje wennen aan elkaar. Dat is logisch, toch? Hoe was het met Lars? Dat is wel leuk. Ja, ik heb Lars wel beter leren kennen, ja. Ik kon toch niet zeggen, die halfbroer van je is nog raarder dan je moeder? Meike was net zo blij. Hey, ik heb een verrassing. Wat als jullie nog een nachtje blijven? Ja, heel leuk. Ja. Vooruit. Romy? Wat? Hij zit op slot. Wat ben je allemaal aan het doen? Ja, ik wil hier weg, maar die deur zit dus nog steeds op slot. Moeten we hem intrappen of zo? Ik vind het gewoon niks. Hij heeft ons letterlijk opgesloten. Hou je mond.
Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Weet je wat ik bedacht had? Dat wij vandaag wel naar de Speicherstad kunnen gaan. Ja, tegen het einde van de middag moeten we wel een beetje terug zijn, toch? Kan je niet nu alweer op de trein laten gaan, hoor. Misschien wel nooit meer. Mijn moeder en ik klikken wel. Maar we zijn wel heel erg anders. Hebben jullie eigenlijk met school ook de mogelijkheid om op uitwisseling te gaan? Dan zou je bijvoorbeeld ook een jaartje hier naartoe kunnen komen. Ja. Echt? En ik zie jou al helemaal hier biologie studeren. Dit was gewoon too much. Maaike's moeder is al ongeveer aan het inschrijven op universiteiten hier. Kan ik jou heel even spreken? Esther, ik moet het hier echt heel even over hebben, want ik snap het niet meer. Jouw moeder beslist letterlijk voor ons dat we hier de hele dag moeten blijven. Nou, in jouw geval, je hele leven. Je gaat me echt niet lopen vertellen dat je alles hier zo fantastisch vindt met haar. Vind je dat echt leuk? Nou. Weet je, wij twijfelden al toen we dit huis gingen kopen, vanwege die extra kamer. Maar, weet je, ik dacht, die komt altijd nog wel van pas. Je kan hem helemaal gezellig maken, nee, zoals je zegt. Nee, dat wil ik niet. Wat wil je niet? Wil je niet op uitwisseling? Nee, en... Ik wil ook niet om het weekend hierheen komen. Ik wil niet op uitwisseling en... Ik wil gewoon naar huis, oké? Okay? Ik wil gewoon naar huis. Sorry dat ik je zo pushed heb. Maakt niet uit. Ik heb tenminste wel mijn moeder ontmoet. Daar ben ik wel echt super blij mee. Kom, laten we snel gaan. Ja. Anders komen we nooit meer weg uit deze stad. Oké, waar moeten we naartoe? Ik geloof... Oh ja, daar is soms een trein. Let's go.